Waar staan wij hier, Joet? En we staan hier in de Harmonie op de openingsavond van het Noordelijk Filmfestival. Voor welke film ben je hier vanavond? Ik ben hier voor de openingsfilm, dus A Light That Never Goes Out. A Light That Never Goes Out, dat is onze openingsfilm. The Light That Never Goes Out. Het festival is 5 dagen filmfeest met ontzettend veel mooie films uit allerlei gebieden en uit allerlei streken en van diverse genres. De films zijn heel breed ingestoken. Ze gaan eigenlijk over het leven zelf, om het zo maar te zeggen. En wat vind je zo leuk om films? Nou, hier op het festival vooral liet ik me verrassen. Hoe de bijzondere beelden en de verhalen. Wat ik heel leuk vind is dat zij een hele unieke manier hebben van een verhaal vertellen. En dat zij door middel van beeld dus je kunnen spreken. Het thema is nachtwakers en lichtmakers. Het licht van de filmprojectie is heel letterlijk licht maken. Daarnaast willen wij met de verhalen die wij op het doek brengen ook een lichtpuntje zijn in deze duistere wereld. Wat is je favoriete film in het algemeen? Amélie. Dus de film die wij straks ook als slotfilm gaan vertonen. Een hele pure film, hele warme film. Ja, ik word er gewoon heel vrolijk van. En waarom zouden mensen naar het festival moeten komen? Kijk om je heen, het is een fantastische sfeer. Het is genieten van ontzettend mooie nieuwe films. Je kunt lachen bij comedies, je kunt huilen bij mooie drama's. Dus ja, er gaat letterlijk een wereld voor je open.